Hij werd omringd door zondag zwart. Nog even, dan was de dienst voorbij. Thijs wilde wel luisteren naar de voorganger, maar hij werd steeds afgeleid. Door een klein stukje blote huid, drie kerkbanken voor hem, zacht en verleidelijk, onweerstaanbaar. Ineens stond de hele gemeente op, weg van zijn uitzicht. Thijs boog zich naar rechts, zodat hij nog een glimp van Antje kon opvangen. Er was een plukje donker haar aan haar kapje ontsnapt. Het lag op de blanke huid van haar nek. Lagen zijn vingers daar maar. Een poort tegen zijn arm. Hij keek opzij, naar de gladgestreken tronie van Maarten. Maar Thijs zag de trillende mondhoek wel. Maarten kon zijn lach nauwelijks inhouden. Hij knikte overdreven naar de voorganger die met de Bijbel in zijn handen stond. O ja, de psalm. Thijs zong het volle borst mee en hield zijn blik strak voor zich gericht. In het koor van stemmen, zelfs boven zijn eigen gezang uit, hoorde hij die ene heldere hemelse stem. Ach, het was geen zonde dat hij zich liet afleiden door Antje. Zij was een engel. Na de samenzang nam de voorganger weer het woord. God almachtig, behoed de schepen die komende week uitvaren. Ik beveel alle Tesselse zeemannen aan in uw genade. Deze mannen blinken uit in kennis, geloof en godsvrucht. Zij varen uit ter uw glorie. Thijs zag de schepen over het water scheren, de bemanningsleden op het dek, hun blikken op de horizon gericht. Zij gingen naar verre landen, zouden vreemde volken ontmoeten, avonturen beleven waar hij alleen van kon dromen. Uitvaren voor Gods glorie. Hij zou nooit verder komen dan de buitenste boeg van Texel. Daar was weinig glorie te behalen.